Nou vertelt Mientje Ja, dat ze bijna 87 is. ja. En hoeveel lentes heb je al op de klok staan? 82. 82. Ja, Oh, dus dan vergeleken bij Mientje ziet je nog een broekie eigenlijk. ja. Een jonge kerel zit ze. Ja. Hé, maar Mientje heeft wat verteld over de bijzondere band die je als buren hebt. Ja, Vertel er eens iets over. Over oogcontact, dat je elkaar doet helpen en zoeken met van alles. oh en nog wat. ja. Ja, maar dat was al toen mijn vrouw nog leefde al. Die is nou 6,5 jaar dood, hoor. 6 jaar zo'n beetje, 7. Kijk, ja, bijna 7. Ja. Ja, Ook krank geworden, plotseling. plotseling. Dat heeft maar 3 weken geduurd. Vanaf dat ze... Die ging naar de kapper toe en dan kwam ze thuis en zetten ze een auto voor de deur binnen, zetten deze dan niet, omdat je moet hier een beetje schuin in de garage in. En ze zei, ik ga maandag toch eens naar de dokter. Nou, als ik maandag naar de dokter en ze moest foto's gaan maken in Boksmeer en een week daarna kreeg ze uitslag dat ze nog 2 weken te leven had misschien. Die had ze niet eens meer gehad toen. Kanker, uitgezaaid. Ja, zo gaat dat. Dat valt zich dan echt rauw op die dagen. Hè? Ja, ja, ja. Maar ja, die had ook stevig gepuft. Ja, zoveel ook weer niet. Ja. Zoveel ook wel niet, het Mientje. Maar, Als die Nee. police toen even waren zoals ze nou zijn, was ik failliet gegaan, dat weet ik wel. ja, laten we het erop houden dat veel puffen niet echt goed is. Nee, denk ik ook niet, de mensen. Wim, Ik weet het niet, ik er ook niet, dus nooit gedaan ook? ja, wel, Oké. vroeger, heel vroeger. Wim, ik wil even dat ze... Mogen we even kijken naar dat bord dat- bij jou op de garage? Oh, ja. En nog het brummerke. Maar dan moet geen vuur op gewoon, want ik ga niet zomaar... Dat bord hier, dat komt eigenlijk. We gingen veel met de caravan. En dan weekenden, dan gingen wij duk naar Hummelo. Bij Doetinchem. Ja. En dan gingen we fietsen en iedere keer kwamen we en even 2 oude mensen. Tenminste, ik zag alleen maar 2 oude mensen. En dan had een bord op de graas staan. Ik wist eerst ook niet wat het was. En later had ik dat ontcijferd en het is altijd wat. Ja. Ja, het is ook altijd wat, niet dan. Ja, er is... En ik dacht, dan doe ik dat ook. En ik heb eerst in een andere straat gewoond, daar had ik het ook al op de gras. En dan heb ik het maar met naar hier genomen. Hier er ook maar weer op. Ja. Er is hier ook altijd wat. Maar, Lot het nou net de reden zien waarom we gestopt zien straks. ja. We zoeken vanaf de straat, Peter gezag, onze geluidsman Frank zoog het. Die zoog dat beurtje Ja. en toen dachten we van ja, wat zou je nou het verhaal zien achter het beurtje? Nou, Ja. het verhaal komt uit Hummelo. Ja, dat komt voor ons de mensen Hengelo, wel. Ammelo, Hummelo. Hummelo, ja. Hummelo, Langerak en Doetinchem, weet je wel, dat ligt net achterin. Ja, Ja. Maar dat staat er nou dus niet meer op bij die mensen, want op een gegeven moment zien we nou nog een keer geweest. En toen zag ik jonge mensen lopen en een heel opgeruimd huis, rondom alles Oh. veranderd, bordje weg. Hmm. Nou ja, dat kan dus wel. Hey, en die kentekenpleitjes, dat zien allemaal brummekers die je gehad hebt vroeger door op de balk in de garage. Ja, de meeste wel. Die 2, dat zijn Duitsers, daar heb ik dus niet mee gereden met die dingen. Hey, en het scootertje, want Nou. Mientje vertelde dat scootertje, dat was van een kleinzoon of een Kleinzoon. kleinzoon. van mij, ja. Kijk, dat had ik al helemaal afgebroken. Dat wil zeggen de beplating eraf. Ja, Maar ik kreeg dat klote ding niet aan het lopen. En dan zie ik er met naar de scootershop gegaan. In Boksmeer. ja. Ja, en die hebben een hoop materiaal en die meten dat allemaal even door en die zeggen dat is het, klaar.
En nou doet hij het weer. Wordt ontsteking of zo. Althans, hij deed het toen ik hem metnam. En nou niet meer? Dat hoop ik wel. Oh, zo. Oké. Ja. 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 Maar wat was er mis? Onze cameraman vroeg van, wat wordt er nou aan? Waar zit, want ze hebben hem doorgezet. Ontsteking. Ontsteking? Ja. Oké. Ja, weet, dat is viertakt. Daar ben ik niet zo mee op de hoogte. Alles wat ik altijd gehad heb als tweetakt. En als je dan nee ontsteking in zet, dat zien die dingen die op en neer gaan, dat weet je wel. Ja. Ja, dat is heel makkelijk. Wilde je hem even met de hand starten, Ben? Nou, even het merk. Nee, maar we mogen helemaal geen merk in beeld Merk? brengen, man. Oh. Nee. Maar, wie oud is de kleinzoon? 32. 32? Ja. En die giet hij nog mee rijden? Nou, dat vindt hij leuk. Oh, dat vindt hij leuk. Maar hij heeft ook een motor. Dat Ve- staat hier ook. Viertakt is wel... Een hele mooie motor had hij. Oh, Eerst had hij een 4-cilinder motor en nu hebben we dat ingeruild. En nu had hij een 2-cilinder is dat. Maar dat is meer een tourmotor dan hij nou heeft, weet je wel. Oh. Dat ding wat je eerst had, dat liep 300 km per uur bijna. alstublieft. Maar dan waren in een tijd van 2 uur waren er doodmoe op, weet je wel. Dat hing dat was eigenlijk zo'n racer. Ja. Ja. En nu had hij een mooi laag opzetten, dan kun je een halve dag met rumkarren. Is wel een mooi geluid, hè, veertakt. Ja. Zo'n mooie, lege, donkere bron. En nou schroeft opa weer alle plastic En erop. dan moet al dat plastic er weer op. Ja. En dan komt dat goed. En zo blieft ze bezig. Zo'n beetje wel, ja. Het is altijd wat. Het is altijd wat, ja. Hé, maar... Als je ze, ja, weet je, met die brommers ook. Als je ze koopt en je knapt ze op, ja, dan kost het alleen maar geld. ja. Ja, daar kun je niks aan verdienen. Nee. Ik vond dat gewoon mooi. Maar... echt al de brummertjes. Ja, was wel ouder, ja. Door leed ook Dan hard. ik heb mijn eerste brommer heb ik hier ook nog staan. Dat is een DKW Hummel. Dan is van 65. Want ik doe Dus dat- eerlijk gezegd, die man heeft vast en zeker een Zundap. Omdat er een Zundap-bord hier op de garage hangt. Die heb ik ook gehad, ja, maar die zien nou weer weg. Oh. Maar deze, dat was mijn eerste, dan doe ik ook niet weg. Als ik straks een keer de piep uitgooi, dan zien ze maar wat ze ermee doen, nee dan. Maar zolang als je nog op deze aardkloot rondrent... Dan rijd ik er nog op, ja. Oh, daar rijdt je ook nog op? Ja, ik zie je ook bij een brommerclub. Brommer- en motorclub. Maar motorrijden doe ik niet meer. Dat heb ik nooit veel gedaan, ook niet. Heel enkel, maar het was ook meer proberen dan weer. Maar ik was niet echt zo'n motorrijder, laat ik het zo zeggen. Ik vond het gewoon mooi om te hebben. Dus zo af en toe gaat je met het DKW'tje nog de weg op? Als de club, dan ik krijg een mailtje en dan, dan gooi ik naar Overloon toe. Door zit de club? En daar zit die club waar ik bij zit dan. Oké. Ja. En ziet je dan het oudste rijdende lid? Nee. Nee? Dus de vorige keer waren er 2 bij van 92. Ja. Geweldig. Ja, sommigen die gaan het gewoon heel lang goed, niet dan? Ja. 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 Dan wil ik niet zeggen dat het niet slecht gaat, ook niet. Het gaat me ook heel goed, maar ik denk niet dat ik met 92 nog rijd. Op een brommer. Je weet het ooit ook net niet, hè? Nee. Hé, maar het eerste brummerke, DKW'tje, wat is nou, daar heb je vast en zeker bijzondere herinneringen aan in de zin van met vriendinnetjes achterop. Nog de dansovend. Nee, want in mijn jonge tijd zat ik bij de marine, toen had ik er wel wat anders te doen. Dan heb ik nog 2 jaar opnieuw Guinea gezeten. Oh. Dan oorlog met Indonesië, weet je wel. Ja. Ja. En toen ik terugkwam, toen had ik wel een vriendin, ja, uit Utrecht. Toen is ik me getrouwd, toen is ik 53 jaar bij geweest. En toen was het over. Ja. Goh. Maar die is ook wel gevolgd heen naartoe.
Ja, dat moet wel, ja. Voor de liefde. Ja. Ja. Wie houdt ze? Willy. Willy. Ja. Wim en Willy. Wim en Willy, ja. Ja. Je hebt hier net over de grens op de Gaasdonk. Kende dat? Ja. Dat internaat. Daar heeft hij 27 jaar gewerkt. En wat deed ze door? Zat in het zwembad daar. Oké. Het zwembad bijhouden. En zo, van alles. Sporthal. En ging ze het op de vrachtwagen? Ik zat op de vrachtwagen, ja. Ja. Ja, daar heb ik ook heel wat jaren gedaan. Maar goed dat je, nou Willy er niet meer is, een aardige buurvrouw hebt. Hè? Ja. Goed Nou, contact? In het begin viel dat niet met. Dat zou ik wel zeggen. Ja, dat heeft Mientje ook verteld. Ja. Ik wist wel mij van allerhand dingen, maar ook veel niet. Ja. En zo kunt je elkaar helpen. Ja. Ja, En langer zelfstandig blijven ook. En misschien langer zelfstandig blijven, ja. Want ik heb altijd gezegd, ik ga hier niet weg. Want dat was het eerste wat ze zei tegen mij. Nou zul je wel weggaan daar. Ik zei, waarom zou ik daar weggaan? En Mientje had ook wel een beetje verstand van brommers, want ze zei net over de scooter, hij vonkte wel, maar hij liep niet. Nee. Nee. Ja. Succes met in elkaar zetten weer. Ja.